Nee, dit is het niet, man. Scout camp. Ja man, ik ben er al. Ik ben stealth zwemmen aan het doen. Onder water. Ik was zeker geen stealth zwemmen aan het doen. Oh, zit voor ze. Calling reinforcement. Fuck. Ze hadden me al gezien. Oh, serieus? Ja, door is het die gas boven? helikopter. Ah ja. Zeg maar papa. Moet je opbeleid. Oh, ik zie daar een ding is. Zo dood dit. The fuck? Keep your heads down. We're not done. Ik ga even naar boven. Kijk even naar boven. Akubin tegen Rembo zitten. Keep tight. Check your position. Mattie. Stay here. Don't let these Oh. pricks out of here. Helikopter. Die is tegen het op. Oh shit. Oh shit. How you like that shit? Mattie Jack. Mattie. Mattie. Lekker hè. We're not done. Drop him. I'm taking some cover. Ja. Ah! Oké, In Mattie. het water, maar ik kom er niet uit. Nee. Oh shit. Ja. Ik zit in het water, maar ik kon Oké. geen rand vinden waar ik omhoog moet komen. Maar als je blijft leven, Yes, Aku leven dan Jack. kom ik zo wel terug. Joh. Maar Aku kan Rambo die zien niet Jack. Ja? Ja man, ik ga jou terugbrengen. Kijk of ik jou kan reviven. Aku zwemmen kan Bali Jack. Kun je het ook knappen? Want Aku Rambo Jack. Aku stelt zwemmen bro. 50 meter nou. Zijn er gasten bij jou of niet? Oh ja, ik zie één gast. Bij mij? Ja man, bij jou. Ja, Hij, ja. op de karton precies achter die dingen, achter die steen Jack. Hierin kun je dollen. Nee Jack, nee bro. Kitel. Hidup. Hier doen we meme pundalan poeker semua di sini. Oh hier eentje. Matthij. Weet je wat we kunnen doen? Ik heb die dingen ook hè. Die, oh wacht, er komt eentje hier zo. Hey fucker, er komt hier eentje. Meme bro. Ik denk dat hij is... Appa, headshot bro. Appa, nu gaat er lang. Nee, Matthij. Yes. Sama We gaan bro. terug. Yes. Thanks man. Zo bronta. Pleasant Island. Oh, ini Epstein punya Jack. Pleasant Island. Ja, bro. Hé, wat schiet op ons? Wat schiet op jou, Jack? Oei. Ik Wie weet schoot niet op wat ik jou? kan doen, hoor. Oh ja, dit ding is daar ook. Wacht, ik ga je even even. Een heavy staat daar. Heavy. Maar nou. Hinde, bro. Hinde. Ik schieten. Had hij me net eerder. Ja, en ik schiet ook gewoon met EK. Schiet je ook met EK? Zonder demper? Ja. Nou, hier een keer dollar, Jack. We got bad guys over here, bro. Os po meme pundalan pukar, Jack. Ik ga naar boven, want die klootzak zit boven, Jack. En dan niet wat in hier. Apa, bro. Aku potong ose di atas sini, bro. Keep your heads down. Keep your heads down. Neutralize, Jack. Mate.
heb helemaal geen helft meer, joh. Zo, je bent hevig van het vuur, wacht. Kom aan, Ja, klopt, maar Matty Jack. hij geeft aiming geeft hij altijd over de shoulder, maar ik wil geen... Ik ga toen naar Matty Jack. Met shirtjes Matty, bro. Ik kom je reviven, bro. Oh, die muziek, bro. Da. Adrenaline, alles, bro. Da. In hidoep. Medic. Let's go, bro. Let's go. Zie een gast. Oh, hier, wacht even. Dit, hè. Drone kapot, check. A-kap. Echt, unieke Red Dead, bro. Mala Jack. War. There's a war going on. Hoor die muziek ook, die muziek smanget, bro. Waar ben je? Laten we bij elkaar blijven. Smanget. Oh. En rol ook, hè? Ik ben naast jou, man. Oké. Bij het gebouw. Shit, daar is een ding die kapot moet. Shit. Is bijna stuk. Lekker, bro. Nice. Ik kom naar jou toe nu. Lekker, bro. Ik probeer vanuit higher ground. Ja. Ik ben nu boven op het ding. Oké, Ik zie ze niet. waar die gat was. Ik ga even hier binnen kijken. Ja, ik ga met je mee. Ik zie kistje. Precies. En je weet, kartonzoeker kistjes, bro. Hey, kijk uit, granaat. Hij is boven. Oh, boven. Nee, dat is niet boven. Ik ga je reviven. Oh shit, ga ik je optillen? Nee, niet optillen, niet. Verkeerde knop, mij. Je kan ook gewoon niet uit die animatie. Oh shit. Kom op, weg. Rollen. Mij. Shit, jongen. Heal, snel, heal hem. Let's go. Action Jackson, bro. 6 kogels had ik nog maar over. Fucking hell. Hier zo, kistje. Bam. Ah, dit is die. Die info. Hey, kijk uit, granaat. Waar schieten die gasten vandaan? Kom vanuit de... Zie je die skillpot aan de overkant? Ja, Kistjes, in de bro. dekking, ja. Ja, ik ga met je mee. Oh, is het ding boven weer? Dit ding. Hij is kapot, nu kan hij niet meer, geen granaten meer gooien. Zeg maar, Jack. Die skillpoint gaan we pakken, toch? Ja, toch. Let's go. Oh, hier is de kistje, hier. Kijk, hier komen we voor berouw. Skillpoint! Heb je hem ook? Ja, nu. Oké dan. Kistje verderop. Hier toch? Ja. Ga high speed looten, man, dit nu. Even high speed deze dingen doen. Even, en dan gaan we Snap je? rennen. We gaan geen mijnen selecteren en dempers eraf halen. We gaan gewoon deze shit doen, deze shit gewoon. Maar ik merk wel echt, die besturing is niet gemaakt voor deze shit wat we nu aan het doen zijn, Jack. Echt, die animatie staat die echt veel te lang, jongen. Kijk. Lekker hoor. Kijk jongens, zo doen we dit. Er is er nog eentje en dan gaan we weg. Hier, je loopt me voorbij. Ik zie ook wel weer een dinges, een rondje daar ook. Het volgende rondje is verderop. 2,7 kilometer vanaf hier. Ik moet eigenlijk even een chopper fixen. Ja, daarom, ja.